Die wist dat geen klopt, alleen maar. Dan wachten we 5 minuutjes in de zomer. Ik weet wat Ella de hele dag gaat doen vandaag. Zo, daar hebben ze nou pech. We rijden gewoon door. En ergens dat ze gewoon over. Ik kwam eigenlijk een beetje ook maar over de kinderen. Ja, ik weet het was gebroken. Goedemorgen, Chris! Ik ben altijd op tijd. Ik heb een vlas ook in mijn leven. Ja, inderdaad. Ze is er. Ik ben met één gegaan, maar dat is daar een goed geweest. Chauffeur, wil je even zeggen dat we even stoppen voor een foto voor de bus? Kijk, 4 meter, dat red je makkelijk. De ontvangstcomité staat al klaar. Hier, dat was. Oh, boe Harms, boe Harms. Ja, zwaaien! Hallo! Hoe is het? Met dezelfde kapsel, joh. Ja, daarom. Aan te gaan met sleutels die je dan kan delen met elkaar. Dat was in de zomer is een poging van God zou zelf niet aanslaan. We moeten het weer voor. Op deze manier we proberen bij te dragen aan de gezondheid met z'n allen. Hoe vind je mijn petje? Oh, maar je bent helemaal geweldig. Leuk, hè? Heb je mooie wandeling laten zitten? Ja, ga vergeten. Hey! Alice, dat is gewelddadig gedrag wat ze deed. Ja, ze schopt. En weet je wat leuk is? Ja, maar ik ben een dag vrij en dan gaat hij zitten. Het staat erop. Als jullie aan het doen hebben, een paar shirt bij lopen. Jullie horen het Ja. Nou, ik ben Pieter van der Schaaf, een van de 10 stadsgidsen die onze toeristen en mensen die belangstelling rondleiden in Harlingen. Sommigen zijn baseerder. Maar goed, ik wil even beginnen van, als jullie vragen hebben, moet je gewoon de vragen stellen hoor. Ja, dit is op één na de hoogste terp van Friesland, daar gooien wij met de hoogste. Maar Gustav Forteman kennen jullie niet, nooit van gehoord. Nee. Gustav Forteman, tijdgenoot van Bonnevaarts. Ik slaap met de camera. Ja. Heb je toch weer te pakken? Nee. Nou, Truus vindt het niet zo erg om te filmen. Ja, het doodje heet oude Seun, want we spreken elkaar. Rondom 1600, 1500, 1600. Dat was een open verbinding met zee, geen sluizen, dus we kregen heel weinig zoet water binnen. Dat is altijd een enorm probleem geweest in Harlingen. Bij de broederschap was dat non-down rijmende stijgers, dus dat gaat wel wat op en neer achter de broek. Je kunt het nog voorstellen, regelmatig op de rest in de touw, maar dan zakken ze weer aan. Ja,
Droogstraat heet die. En waarom heet dat ding nou Droogstraat? Eigenlijk weer het stadsherstellend zin. Dat is ergens de armoede voorbij. Dat heeft heel lang geduurd. Hè? En in 1970, in de jaren 1960 ongeveer, werd dit ook een gebied. Die hele gracht nog knap. Hij buisman is met de pantsje bezig aan en dit is het resultaat. Nou, we gaan het van oudsher altijd uit. Hoe ziet dat eruit? Nou, het is een omgekeerde klokgever. Die ziet er zo uit. Zo, kun je het volgen? Zo. En dan doet hij zo. En dan gaat hij net aan. Meteen een schuurtje bouwen. Nou, dat duurt niet zo lang. Dan krijg je iemand van de gemeente op visite. Wat doe je nou, zeun? Je woont aan de Rijke Reders. Nou, naar een Riekwaan moest je dat zien laten. Hoe liet je dat? Zorg eerst voor dat je een bolwerk, een mooi bolwerk houdt. Boven de deur, hè? Ja. Dat is één stukje houtsnijwerk. Ja. Nou, maar ja, ze worden in de gaten gehouden, dat merk je ook dus. Nee, nou, die man, waarom niet? Oh nee, ik dacht dat je ook gelijk moet Je staat er net niet op. Zo staat hij er net niet op. Ik denk dat het weer hetzelfde is. Is het lekker? Heerlijk. En? Smaakt het? Glimlach allemaal. Heel erg lekker. Vegetarisch, fantastisch. En hoe vinden jullie het? Yeah. Lekker? Ja? Vanavond. Het is dat ik ben gegeten. Tel even hoe je het vindt. Bijna zo, hè? Tel even hoe je het vindt. Gezellig hoor. Ik heb mijn mond vol, ja. Het ziet er niet uit. Ja, dat zie ik. Het is net een ongeluk in de Velse Tunnel gebeurd. Is. Wil je nog? Er is daar een heel bord over. Heel feest te gaan. Ik niet. Ook een handig dingetje. Ja? Ja? Zit je met de interviewer nou stiekem zo stiekem weg? Ja. Wil je dan eerst even waarschuwen? Oh, nee, kijk. Hij is rood. Ja? Hij is bijna leeg. Oh. Okay. Vertel even wat je ervan vindt. Ik vind het geweldig. Maar? Ik ben blij dat ik hier met al mijn vriendelijke collega's ben. Ik vond het fijn dat ik wat cadeautjes mocht uitdelen. En... Ben je ook voor wereldvrede? Ik ben ook voor wereldvrede, maar we beginnen bij ons op het werkvloer. Binnen? Wereldvrede, ja. Weet je wel, geen ruzie maken, ja. Daar ben ik ook voor. Oh, oké. Okay. Maar op de werkvloer, wereldvrede op de werkvloer? Ja, ook ja. Oh, zo te lachen. Ja. En Mark, jij, heb je lekker gegeten? Heerlijk. Dus hey, Mark, en er is nog een bordje over buiten. Wil je nog? Nee, want het is zonder plaats. Een bordje. Ik moet niet zo'n bordje meegaan. Als dit op YouTube waarschijnlijk klaag ik je aan. Hè? Jij staat er nog niet op, hè? Oh, mooi. En als die waarop verschijnt? Als die op YouTube verschijnt, dan klaag ik je aan. Okay. Ik geef toch alles voor basis schuld. Ja, ik moest op mijn basis. Zo. Ja, okay. Ja. Kijk, zo kan je jezelf zien. Oké. Okay. Wat hebben we? Over jou staat de zon. Kijk. Hij is leeg nu. Nou doet hij het. Ja, laatste minuut denk ik. Ja, vijf minuten. Lekker. Regen, hè? Niet te hopen. Ja, regenen. Gaat het regenen? Hoor ik dat? Nee, natuurlijk.